Nou, dit is de volgende scène. We hebben hier. Haren. Haren. Hier ook. Hier ook. En achter op zijn rug. Hier ook. Oh, daar heb je ook haren. En we hebben dit. feet. Feet for man. 1, 2, 3, 4, 5. Snoer die ding. Lekker Dennis. Oh, kijk maar naar. Godverdomme. Ja, ik ben echt wel blij ermee. Oh, hier. Nou, dit was het huisavontuur van Dennis. Ja, dat laatste. Mooi, dan zullen we nog een keer kijken of we alle vier hebben. Het begint al langzaam, dus. Met tot morgen.